Er worden joerd op een nij slachtoffers van de vliegtuigramp in Oekraïne oervlein naar Nederland. Door het stellen met 74 kisten komen om 4 uur heen en aan op Eindhoven Airport. Liekers juster is er weer een ceremonie op het vliegveld. Daarna worden de lichaam zoerbracht naar Hilversum voor identificatie. Onder de slachtoffers zijn de 3 inwoners van Friesland. De bunker bij Grauw gaat open voor publiek. In het complex zitten in de tijden van de Koude Oorlog meer dan 100 mensen onder de grond te werken om de Friezen te beschermen tegen een atoombom. Een soort vrijwilligers hebben haar aangemeld om de boel op te knappen. De bunker is voor het eerst toegankelijk op 3 september. Het Koninklijk Fries Kinderstamboek houdt deze week een Duitsstalige cursus over het Fries kinder. De dik 40 cursisten komen uit Zwitserland, Oostenrijk en Duitsland. De helft van alle stamboekleden komt uit het buitenland, de grootste part daarvan uit het Duitsstalig gebied. Er wie een soort vraag naar een Duitse cursus. Cambuur had juster indruk maken in een oefenwedstrijd in Almere City FC in Wolfhezen. De wedstrijd begon met een minuut stilte voor de slachtoffers van de vliegtuigramp in Oekraïne. De Leeuwen stien na 16 minuten spelen al met 3-0 voor. Het was uiteindelijk 4-1 voor Cambuur. Joen de zinnen er nog bij zo'n 22 graden. Vannacht begint de lucht met letter rijn en de temperatuur van zo'n 16 graden. Morgen een soort bewolking. De dag begint met rijn, maar het wordt al gauw droog en mogelijk wat zinnen. Het wordt dan zo'n 23 graden.